En nu hebben wij gehoord uit goed ingelichte bronnen vanuit Hogeschool Zuid, dat Hogeschool Zuid helemaal niet van plan zal zijn om naar die plek op de promenade te komen. Dit zijn de panden die de gemeente Heerlen de laatste jaren heeft aangekocht. Gedachte is om de Hogeschool Zuid hier naartoe te laten verhuizen naar het centrum. Meer leven in de brouwerij. Maar bronnen melden aan L1 dat intern bij de Hogeschool Zuid de hoogste prioriteit ligt bij de renovatie van de bestaande gebouwen. Ja, en dat verontrust ons te meer, daar wij al vaker aan het college hebben gevraagd van mocht het nou niet doorgaan met de Hogeschool Zuid, wat is dan je plan B? En over dat plan B heeft de gemeente openlijk nog nooit gecommuniceerd. Ook omdat de ambitie om studenten terug te brengen naar het stadscentrum heel goed viel bij de Heerlenaren. Heerlen is een beetje uit het sterven. Er ligt heel veel leeg en studentenstad is altijd goed. Ja, als je kijkt naar een stad als Aken, waar het bruist van de studenten, dat is een stuk gezelliger dan wat we hier in Heerlen af en toe hebben. Alleen maar goed voor de binnenstad. Eindelijk weer wat verjonging, wat meer volk terug naar het centrum trekken in plaats van buiten het centrum te centreren. Hogeschool Zuid laat vandaag in een geschreven reactie weten dat de optelsom van de verwachte kosten van de verhuizing inderdaad niet correspondeert met de beschikbare budgetten. Gemeente Heerlen en Zuid zijn op zoek naar aanvullende financiering. Dat is nog niet gelukt.